En hallo iedereen, leuk dat jullie kijken naar deze gloednieuwe video van mij. Mijn naam is Felessie en zoals altijd heet ik jullie van harte welkom. In deze webserie genaamd Favorite Review ga ik altijd praten over liedjes die ik persoonlijk helemaal te gek vind. En deze maand staat in het teken van de hiphop genre, dus vandaar de Raptember intro zeg maar. En vandaar dat ik de maand september nu Raptember noem zo, vandaar op mijn YouTube kanaal. Zoals jullie al in de titel hebben kunnen lezen ga ik dus een review doen op het nummer I van Kendrick Lamar. Dit liedje dus. And I love myself. Ja, precies. Dat is het liedje wat we gaan reviewen. Maar weet je wat? Genoeg gekletst. Laten we nu meteen beginnen met deze review. I is de eerste single van de Amerikaanse rapper Kendrick Lamar uit 2014, afkomstig van zijn verlof ontvangen derde album To Pimp a Butterfly uit 2015. Ik bedoel niet de eerste single van zijn hele discografie, maar gewoon de eerste single van dat album. Dus om het even duidelijk te maken. Hoewel er een andere versie van hetzelfde nummer op het album te horen is, waarin de rapper met dit liedje een positieve kijk op de wereld wil brengen, ondanks het feit dat Kendrick veel erge dingen in zijn jeugd heeft meegemaakt, zoals bijvoorbeeld straatgeweld, alcohol en drugs, en het feit dat hij zag hoe mensen voor zijn neus vermoord werden, waaronder zelfs zijn eigen oom. Ja, het klinkt een beetje luguber om het zo te horen, maar we gaan gewoon verder met de video. Ik leg dadelijk wat meer uit. Het liedje heeft een duistere ondertoon doordat de rapper veelal over zijn duister verleden praat. Alleen hoor je een vrolijke en funky hip-hop nummer wat een lach op je gezicht weet te toveren. En dit is zonder twijfel een van de leukere nummers van Kendrick Lamar, die ook nog eens twee nummers van de Isley Brothers gesampled heeft, zoals For the Love of You Parts 1 en 2 en That Lady Parts 1 en 2. Er wordt er ook een interlude van Lil Maraco gesampled. Hoewel het liedje door 8 verschillende mensen geschreven is, Kendrick heeft ook meegewerkt aan de songwriting, trouwens. Het liedje vormt een mooi en vasthoudend geheel waarin de rapper zijn trauma's, zijn geloof in God, straatgeweld, zijn kritiek op de lokale politiekorps en zijn toenemende bekendheid deelt, maar toch ondanks alles zijn hoofd omhoog houdt. Het is ook mooi en belangrijk om te erkennen dat, ondanks wat er fout gaat in de wereld, er zijn altijd momenten en dagen die wel de moeite waard zijn om met volle moed naar vooruit te kijken. Kortom, wat er ook gebeurt, probeer ook het positieve in het leven en in mensen te zien. Want constant terugkijken naar het verleden maakt jouw leven er niet beter op. En dat vind ik een geweldige levenles om mee te geven. En dat vind ik, en ik vind de songwriting van Kendrick en de andere songwriters ook echt ja, fantastisch gewoon, vind ik persoonlijk. In dit liedje zet Kendrick Lamar een kwakerig stemmetje op, geen idee waarom. Maar het werkt prima op dit liedje en dat maakt het optreden van de rap ook veel leuker om naar te luisteren. Zijn flow en zijn gerijm gaat op ritmische wijze door het hele nummer heen. En vlugge tempo geeft de indruk alsof Kendrick Lamar als een machinegeweer zijn woorden uitspuurt. Nou ja, misschien niet zo snel, maar wel lekker vlot. Zonder dat het onluisterbaar klinkt. Ik weet verder niet hoe ik het optreden van Kendrick op dit liedje moet omschrijven, maar ik vind het gewoonweg fantastisch. Het liedje is geproduceerd door Rocky en de eerder genoemde producent heeft een nummer van topniveau in elkaar weten te flansen. De funky elektrische gitaar, de groovy basgitaar, de percussie en de natuurlijk klinkende drumbeat geeft dit liedje een tijdloos tintje, waarvan je niet eens merkt dat dit een hip-hop nummer is die in 2014 is uitgebracht. Leuk feitje, dit liedje zou op 23 september van dat jaar uitgebracht zijn. Best wel grappig, want op diezelfde dag werd ik 21 en ik had zelf nog niet eerder van dit liedje gehoord. Ik ben nu wel blij dat ik het toch nog wel ontdekt heb. En als je het optreden van Kendrick Lamar samenspelt met de productie van Rocky, dan heb je een heerlijke combinatie. Hoewel er twee versies zijn van dit liedje en allebei geweldig zijn op hun eigen manier, mijn hart gaat toch uit naar de single versie van eerder genoemde nummer, omdat het wat leuker en makkelijker is om naar te luisteren. I van Kendrick Lamar is het soort nummer waarin zelfs casual hiphop luisteraars ook van kunnen genieten. En hoewel het liedje al zo'n 8 jaar oud is, ik denk dat dit liedje de komende jaren nog lang mee zal gaan. Hoe lang, weet ik niet, maar laten we zeggen voor een heel lange periode, laten we het zo zeggen. I, de single versie van Kendrick Lamar, krijgt erom van mij een 9,8. Nou, dat is mijn review van I van Kendrick Lamar. Maar wat vinden jullie trouwens van het liedje? Vind je het een goed liedje of geen goed liedje? En waarom? Ik ben heel erg benieuwd naar jullie mening. En misschien kan er zelf nog iets van opsteken. En nogmaals, mijn naam is Wesley. Jullie hoeven niet altijd met me eens te zijn.
Maar ik kan niet alles leuk vinden wat jij wel leuk vindt. Tot ziens en tot de volgende keer. Do you have the time to listen to me whine?